De PvdA wil de heffingskorting, waarbij grote bedrijven octrooiinkomsten kunnen aftrekken van de belastingen, afschaffen. In 2019 kon farmareus GSK op die manier 1,5 miljard euro aan inkomsten aftrekken van de belastingen. Dat komt neer op een fiscaal cadeau van meer dan 450 miljoen euro, zegt huisarts en PvdA-volksvertegenwoordiger Sophie Merks. We moeten een einde maken aan deze ongerechtvaardigde belastingscadeaus en dat geld gebruiken om te investeren in openbaar onderzoek. Merks vindt het des te onfatsoenlijker omdat GSK tegelijkertijd 935 banen schrapte, waaronder 350 naakte ontslagen die deze zomer werden aangekondigd. De PvdA diende daarom reeds een voorstel in dat multinationals die winst maken, verbiedt om mensen te ontslaan.